Hey lieve kijkbuiskindertjes, daar zijn jullie weer. Deze keer weer een hoe dan? Omdat dat precies de vraag is die ik vaak krijg als mensen bij me gegeten hebben. Met name de macaroni met shawarma. Wat? Theo, het is ongelooflijk. Nee! Macaroni met shawarma? Niet te geloven! Echt waar? Ja, je hoort het goed. Macaroni met shawarma dus. Vegetariërs en veganisten onder ons, geen vlees. Dat werkt bij mij niet. Flinke hoeveelheid ingrediënten. Als je denkt dat het een makkelijke maaltijd is. Nee, dat is het niet. Want we moeten heel veel snijden. We beginnen bij de basis. De tomaten. De basis. Ik ook die uitsmaak naar voren brengen. Door dat mee in te dikken, in te koken. Met de tomaten. Ja, jullie waren al gewaarschuwd. Het is een hoop snijwerk. Zo, dan na letterlijk een uur snijden heb ik mijn basis op het vuur staan. Nu komt het punt dat ik het vlees ga bereiden. Eigenlijk mijn basis, mijn vlees en mijn groenten. En dat hoeft nou allemaal bij elkaar. Nog een peper door. En een geheim ingrediënt, maar die vertel ik jullie niet. Want het moet natuurlijk wel mijn macaroni saus blijven. Straks het eindresultaat. Eet smakelijk.